Inabay takat. Saksi bisa mainig ka pa ni... Ha? Naanos ko na ba? Sat mo ba? Obstan. Asik obstan. Taniki pasop man. Asik obstan. Vrouw mensen wacht achterhaken met top man. Taniki pas op man. Als ik opstaan. Vrouw mensen wacht achterhaak. Kijk aan nou mijn top man. Taniki pas op man. Vrouw mensen wacht achterhaak. Kijk aan nou mijn pilkop man. Taniki pas op man. Vrouw mensen wacht achterhaak. Kijk aan strijd pilkop man. Ik is verwaand man. Ben in de straat man. Ik ken niet van me niet tot laat man. Ik heb gezegd met zijn kraan man. Ik is een niet-democraat man. Hij tegen weten van mij niet safe. Noem het wat doen ook op bijt man. Als ik je hond aan niks gebijt, ik heb dat geblaf man. Maak ik een zusje pecht en een kat in de straat man. Net op haar af man. Zij tegen weten van die goede, zij laag man. Ooit is het dook man. Ik ga praten en die kunnen ze lijken ze doken. Stook man. Zij wil aan net ook een stook man. Ik weet die goed is geproon man. Als zij wel weet is een skommelag zeik man. Krijg die goed als bij IJsberg. Hij tegen zie als een zeegteert. Hij tegen praat met een goede ze vol in wijs nee. Hij die zak met breed doen. Hij die slaat met de breed. Die slaat ze met breed doen. Hij dat de nummer zie. Zij kan hem wel lachen. Want dat kan nou net met mijn pielkop. Ze zit samen op pikken als mijn klein broer. Ze gaan nou met klein. Ze gaan nou mondo. Ze gaan skrok broer. Ze gaan nou huilen. Hij 5-jarige kunnen. Ze gaan kijken. Hij doet nou. Hij is een man. Heerlijk. Pas op ja. Als ik net opstaan ja. Taniki kijk met op ja. Taniki pas op.